Zo, de camera loopt weer. Ik zal maar even laten zien wat het probleem is. Dit is de DVD-speler. CD-data. Dekseltjes erin afgehaald. Kunnen we zien wat er gebeurt. Dan onderop, en je ziet het magneetje naar beneden gaan, dus de laag gaat naar beneden met magneetje en al. Alleen één ding verheft het. En dat is het plaatje wat niet open wil. Dat kunnen we een beetje open. Dan gaat het plaatje natuurlijk wel open. Ja, dat doet hij maar één keer. Hoe lossen we dat nu op? Nou, dat is het nou. We halen het schijfje eruit. Dat bestaat uit 3 onderdelen, waarvan je er 2 ziet. Schijfje losdragen. Een plastic schijfje. En we hebben een stalen plaatje met een magneetje. Dat we er even uit moeten doen. Zoals eerder gezegd, het dingetje is niet magnetisch. Het magneetje wel. Hoe lossen we het op? Wel, zoals je alles oplost, met geduld. En dit is geduld, namelijk papier. En papier is vernieuwd, zoals we weten. We voegen het bescheuren met een beetje in de maat. Meertje erop. Nou, dat is er wel zo ongeveer. Gaatje doen. Magneetje erbovenop. Even drukken. Magneetje zit vast. Deze overtollig papier weghalen. Ik zal er ook een lesje voor doen. Dat is niet heel gemakkelijk. We pakken het dekseltje terug. En het drukken. Zo. En het gaatje zit. Drukken in de gaatjes. Dat gaat nu natuurlijk een stukje moeilijker. Want het papier zit in de weg, maar uiteindelijk zit hij dan toch. Druk hem terug. Dat is de CD-speler wat uit elkaar. Dat is het wat goed te zien. En nu gaan we natuurlijk proberen. Het kan zijn dat we dat de eerste keer niet doen, zodat we een half beetje eigenwijs worden. Zo, maar als het goed is, gaat het laadje nu gewoon lopen. En dit. Open. En dit. Open. En dit. Poppetje geel. Flesje dicht. Nog even extra aandrukken. En dan kan het niet. Het papiertje is een beetje in de weg, maar dat maakt niet zo gek geluid. Poppetje voorzien. Het flesje dicht. Nog één keer te bewegen. Het laadje gaat open. Het laadje gaat dicht. Het laadje gaat open. Het laadje gaat dicht. Of je ook een CD afspeelt nu? Tuurlijk. Ik kan het wel even